Beste kijkers, welkom weer een aflevering van Anouar. Ik hou het heel erg kort vandaag, dus snel en informatief. Heb jij een oude zinken balkon of een betonnen balkon die aan het lekken is, of hij is erg verouderd en je wil even de levensduur verlengen, of je hebt de renovatie wat later ingepland, maar je wil in elk geval waterdicht de winter door, dan heb ik vandaag echt een geweldige spul voor je. Vandaag gaan wij gietgoot gebruiken. Dit spul noem je ook wel eens vloeibaar zink. Hiermee kun jij je zinkenbalkon weer waterdicht maken en het levensduur wordt sterk verlengd. Dus ik ga je vandaag kleine tips en trucs laten zien, zodat jij je eigen balkon zelf kunt repareren. Maar voordat we verder gaan, voor de nieuwe gezichten, ben je nog geen abonnee? Abonneer op mijn kanaal, dan blijf je op de hoogte. En help mij om deze video omhoog te klikken, jongens, en geef een dikke like. Dus jongens, druk op die like knop. Druk maar. Ja, rechtsonder drukken. Erg belangrijk, voordat je de gietgoot op kunt smeren, moet je natuurlijk wel de oppervlakte goed schuren met een staalborstel. Je kan ook een staalborsteltje gebruiken die je op je schroefmachine kan zetten. Verf kan je eraf krabben met een stellimes of een krabber. Ik heb hier een gaatje gevonden in de zink. Die ga ik eerst repareren met waterbrand en dan ga ik het spul erop smeren. Je ziet allemaal van die witte stipjes. Nou, dat zink is echt bijna op. Het zink begint echt dun te worden en die witte stipjes die worden uiteindelijk gaatjes. Het is het waterbrand en ik heb hem rond gesneden. En waarom heb ik dat gedaan? Dan heb je geen haakse hoekjes. En haakse hoekjes komen heel makkelijk los. En als je hem rond maakt, dan is hij gewoon wat beter geplakt. En dan die hoekjes komen, omdat je geen hoekjes hebt, komt het niet naar boven. En dit is het gaatje. Ik maak eerst het zink warm. En dan doe ik het plakketje erop. Zo. Wat ik altijd doe, maak je een klein beetje warm aan de bovenkant. Als je bezig bent, doe gewoon jouw handschoenen aan, want het materiaal kan best heet worden en je kan jezelf echt verbranden. Ook handig om even erbij te vermelden, ik heb in de beschrijving een link achtergelaten van de gebruikte producten, zodat je dat heel makkelijk en snel kunt bestellen. De gietgoot bestaat uit twee componenten. Met een priem of een schroevendraai prik ik nu een gat erin en ik maak er twee gaatjes erin en dit zorgt ervoor dat het wat sneller gaat. En in de tussentijd dat hij natuurlijk gaat lekken, ben ik gaan ontvetten en dat doe ik gewoon met ammonia, maar je mag ook een ander ontvettingsmiddel gebruiken. Loop naar de keuken, pak je schort, doe die aan en heel goed roeren, jongens. Ook de zijkanten, onderkant, lekker roeren voor een goede eindresultaat. Even goed de onderkant roeren. Ook de hoekjes goed langs met je borstel, zodat die heel goed gemengd is. De twee componenten spul moet gewoon perfect in elkaar gevloeid zijn, zodat je een hele goede verbinding krijgt dadelijk op je zink. Maar je moet niet vergeten, het zink is oud. En daarom moet je het natuurlijk goed schuren, goed ontvetten. Wat eten we vandaag? Soep! Zo. Nou, gaan we nu daar beginnen. De gietgoot is een klein beetje taai, dus ik adviseer je om een bokkenpoot te gebruiken. Daar kan je lekker veel kracht mee zetten. Begin lekker vooraan en naar je toe werken. Als je een gedeelte hebt gedaan, ga je dan nog een keer terug met je bokkenpoot zonder spul bij toe te voegen en lekker glad strijken. Het spul zal later heel mooi in elkaar vloeien en je krijgt een mooi egale oppervlakte. Ja. Dit doet mij aan een stripboekje van Donald Duck die ik vroeger heel veel las. Donald Duck was zijn woonkamervloer aan het schilderen. En die had zichzelf ingesloten. Dus hij is vanaf de deur naar de hoek gaan schilderen. Het was wel best wel grappig eigenlijk. Toen ik klein was vond ik dat heel erg grappig.
is een goede oefening, jongens, dit. Ja. Maar ik hoef niet meer ik kan voorlopig niet meer naar de sportschool. Ja. Niet nodig, hè? Ja. Het is prachtig geworden, jongens. Ja. Back af. Dit klus is afgerond en het ziet er hartstikke goed uit. En ik heb het vaker gezegd, het is allemaal niet zo moeilijk als je maar weet wat je doet. De levensduur van mijn zink is nu lekker verlengd. Hij kan er weer tegenaan. En jongens, ben je nog geen abonnee? Abonneer op mijn kanaal, dan blijf je op de hoogte. En vergeet niet deze video te liken, dat helpt deze video omhoog te klikken. Alvast bedankt daarvoor. Het was leuk om jullie blije gezichten te zien. En voor nu bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Bye!